Sportvliegers kennen allemaal het vliegveld Zeppe tussen Roosendaal en Breda. Voor het eerst is hier nu een internationaal vliegfeest georganiseerd dat veel bekijks trok. Met een Super Piper Cup demonstreerde de voormalige KLM-gezagvoerder Van Ulsen dat het vliegen tegenwoordig voor hem een aangename verpozing betekent en dat hij het nog allerminst verleerd is. In vaktermen heet wat Van Ulsen doet crazy flying. En het is inderdaad nogal gek zoals hij met deze kleine machine dicht bij de grond manoeuvreert. Alsof er geen aerodynamische wetten bestaan. Interessant in het vliegprogramma was voorts het optreden van enkele parachutisten van de eerste Nederlandse parachutistenclub. Wij filmden van nabij hoe ze zich voor een flink stuk vrije val in de diepte storten. Het is boeiend om van de grond af te zien hoe de parachute zich opent en de zweefvlucht naar de aarde begint. Maar het is niet minder fascinerend om dat van boven uit een vliegtuig te zien. De landingen verliepen geheel volgens het boekje. Internationaal was het vliegfeest onder andere door het optreden van het Hunter Stunt Team van de RAF, dat het publiek enkele opmerkelijke staaltjes van formatievliegen liet zien. Een voorbeeld van perfecte discipline.